Hallo allemaal, mijn naam is David. Ik geef biologie aan HAVO-examenklas dit jaar. En ik zal jullie even meenemen in hoe we werken tijdens de lessen en richting het examen. Als er vragen zijn, kunnen jullie me mailen at dwout@pe.nl. We beginnen even bij het PTA. Eigenlijk elke periode hebben we vanaf HAVO 4 afgesloten met een toets die over 2 of 3 hoofdstukken ging. En daarnaast hebben we aan het einde van HAVO 5 nog een natuurwetenschappelijk verslag dat meetelt voor het schoolexamencijfer. En een PO waarbij leerlingen toetsvragen maken over de behandelde stof. Je ziet dat deze laatste twee meer meetellen dan bijvoorbeeld de eerste toets uit HAVO 4. Daar samen hebben we dan uiteindelijk alle schoolexamen en eindexamenonderdelen behandeld. De lessen zijn als volgt ingevuld. Meestal beginnen met een stukje uitleg of een onderwijs-leergesprek om een bepaald onderwerp te introduceren. En na die uitleg oefenen we enkel voorbeeldopgaven of doen we een verwerkingsopdracht om de stof te oefenen. Meestal is er aan het einde van de les ook nog tijd om zelf te oefenen met opdrachten uit het boek. En sinds deze periode krijgen leerlingen ook een toetsmatrijs, zodat ze precies weten wat er op de toets gevraagd wordt over welke onderwerpen. En deze bespreken we ook. En vanaf deze periode zal ik ook elke periode aangeven wat op de toets verwacht kan worden. Buiten de lessen om zijn er ook nog een aantal dingen te doen. Leerlingen kunnen zelf uit het boek Nectar werken. Deze is online beschikbaar, zodat als ze daar opgaven maken, dat ze ook meteen kunnen controleren. Meestal is er genoeg tijd om in de les dat te doen. Soms moet er dan wat niet af is, moet thuis gedaan worden. En leerlingen controleren dit zelf aan de hand van de opgaven via Nectar of op It's Learning. Leerlingen mogen de Binance nog gebruiken bij de toetsen. Daar staat een heleboel informatie in. We zullen tijdens de les ook vaak deze even doorlopen om te zien wat er nou precies in te vinden is. En deze mag ook worden gebruikt op het examen. Dus leerlingen hoeven ook niet alles uit hun hoofd te weten. Maar daarnaast is er op dinsdag en vrijdag nog een extra plusuur voor vragen en extra ondersteuning. Leerlingen maken er meestal gebruik van als ze een bepaald onderwerp lastig vinden of toch nog even met vragen zitten. Of een bepaalde leerwens hebben wat betreft biologie. En dan kunnen ze daarbij aansluiten. Richting het examen doen we het volgende. In ieder geval doen we regelmatig in de les behandelen we ook examenopgaven, zodat leerlingen ook een beetje een idee hebben van wat ze daarop kunnen verwachten. De laatste weken na de laatste toetsweek gaan we ook nog examentraining doen, waarbij we een examen gaan maken. En leerlingen kijken deze ook van elkaar na, zodat ze ook andere antwoorden kunnen zien van andere leerlingen en ook een idee krijgen van hoe er beoordeeld wordt. En aan de hand daarvan bespreken we weer waar we nog meer aandacht aan moeten besteden. Of wat we nog moeten oefenen. Nou, dit is een hele korte uitleg. Als er nog vragen zijn, kunnen jullie dus mailen. En dan wou ik alleen nog zeggen, joejoe.